Ik ben Bert de Kavel, dirigent van het Bevers Harmonieorkest. En dat is eigenlijk mijn fulltime job. Het was vroeger, als ik daartoe kwam, een fanfare. Heb ik gewerkt naar een harmonieorkest. Van nul begonnen, ja. Ja, het leuke aan een dag als deze is dat ik vandaag voor de eerste keer in levende lijve in de jurybox zit met Tijmen Botma. En Tijmen is toch wel een zeer gerespecteerd man in de Hafabra-wereld. En wij hadden enkele jaren geleden een contact via e-mail en ja, telefonisch ook, denk ik, in verband met een arrangement dat ik geschreven had, waar hij enkele vragen bij had. En sindsdien hebben we dan geen contact meer gehad, maar nu is het eigenlijk leuk dat we elkaar vandaag face à face tegenkomen.
Thank